Jarda 483. I've tried to cut these corners, tried to take the easy way out. I kept on falling short of something. I could have gave up then, but then again I couldn't have, 'cause I've traveled all this way for something. I take it. Jarda 483 is binnen. Geboren 2006, 10 jaar, gefokt bij A van de Ven in Winkel. Eliza Kroll door de USA, eigenaar. Team 398 de vader, de moederstep heeft rente Mary van Lolke. En daarachter stamboek Mary van Fabe 348, komt uit stam 32, in het voorjaar van 2014 ingeschreven. De Rassuur Lichte Tour 2 winstpunten. ZZ Menne 33 winstpunten. Ereklasse 87 winstpunten. Kampioen damesklasse 2013. Kampioen dekhengsten. En in vierspan 2014. Maakte al deel uit van het centraal onderzoek. Werd toen nog niet goedgekeurd, maar in handen van Suzanne Bouwman. Zeer succesvol in de dressuur en in de tuigsport. De prestatie hierin leverde hem de titel Vriespaard van het jaar op. Vervolgens werd hij uitgebracht in de mensport. Hiermee kwalificeerde hij zich voor het verkort onderzoek. Hij werd goedgekeurd in 2014. De meeste indruk maakte Jarda in de tuigsport, waar hij in 2014 Nederlands kampioen werd bij de KFPS Hengsten. Toonde in 2015 een kleine groep fraai typische Vernons. Jarda 483. Dames en heren, Jarda heeft zijn laatste optreden hier, want ook Jarda vertrekt binnenkort naar de Verenigde Staten van Amerika. Jarda 483, also going to the USA. Walt 487 nu, Walt 487, 9 jaar hengst. Fokt bij de Stichting Beheer Golden Vieten Sint-Tjerk-Gaast. Siebre Minkma, Jolande Schreuder, Vriesepalen, de eigenaren van Walt. Zoon van de Gjalt 426. Moeder en stamboek Mary van Oenke 338 en dan een stermerrie van Jilles. Komt uit stam 143. Goedgekeurd in het najaar van 2015. De dressuur Prix St. George. Walt maakte als jonge 3-jarige deel uit van het nakomelingonderzoek van vader Gjalt. Met een verdienstelijke ABFP-test. Sindsdien werd hij getraind als dressuurpaard. Wist zich te kwalificeren met Jean van Deventer met goede resultaten in de Prix St. George. Voor het verkorte onderzoek. Via het verkorte onderzoek werd hij in 2015 goedgekeurd op basis van zijn dressuurtalent, zijn fraai rastypische duurzaam exterieur en zijn relatief laag verwante afstamming. Beschikbaar bij Henswoude, Aldeborn, Walt 487.
Omroep Friesland, dames en heren, doet er een extra prijs bij voor de 1 aangeplaatste in deze rubriek. Wat doen ze er veel aan de Hengstenkeuring? We zijn trots op onze omroep hier. De hele dag live uitzenden. Gisteravond ook al de show. Ook via het internet. De hele wereld kan meekijken. Met de Hengstenkeuring van het KNPS. Mede dankzij Omroep Friesland. Wald 487. Daar is die nog een keer. Komen weer binnen. Nou mensen, zal de plaatsing zijn. 2 hengsten in deze rubriek. Komt die laatste maar even iets naar voren. Zal een beetje afsnijden. Op kop geplaatst gaan opstellen Wald 487 en dan Tjarda 483. Gaan de lint aanhangen. Extra prijs aangeboden door Omroep Friesland. En directeur Jan Koster zal als goed is de prijs uitreiken. Stuursteden komen ook weer naar binnen. Pascal Drijfhout zal de lint aanhangen. Bouke de Boer heeft het woord. Dankjewel Bert.
Dit zijn twee hengsten die zijn via het verkort onderzoek het binnengekomen als tamboekhengst. Op kop nummer 487, dat is Walt. Dat is een hengst met hele mooie rassenstraling, dat zien we graag. Veel behang erop, mooie halsvorm, correct in de bovenlijn. Spijkerhard beenwerk eronder, dat zien we ook heel graag, want duurzaamheid is heel belangrijk in onze fokkerij. Hij kan goed stappen en liet ook nog een fantastische draf zien en een heel mooi koppaard. Gefeliciteerd. En hij heeft ook nog een druk weekend gehad, want hij heeft in alle shows meegelopen. Dus wat dat betreft ook nog een pluimpje. Dan 483, dat is Tjade, ook een hengst die correct gebouwd is. Mooie rassenstraling, correct in de bovenlijn. Die voldoende stapt en ook een voldoende draf liet zien. Dank u wel. En uit deze rubriek wordt Walt 487 uitgenodigd voor het kampioenschap. Directeur van Omroep Friesland, de Jan Koster, reikt de prijs uit met Pascal Drijfhout, dames en heren. En de eigenaren en fokkers van Walt, die worden gehuldigd omdat de hengst vorig jaar is ingeschreven. Dus die willen we er graag bij hebben. Gefokt is Walt bij het Vitens traject in Tjerkgaast. Sibre Minkema, Jolande Schreuder, de eigenaren. Kom erbij. Gaan we straks ook doen in de volgende rubriek, dames en heren, waar fokkers eigenaren van de nieuwe ingeschreven hengsten gehuldigd worden. Sibre en Jolande, waar zijn ze? Oh, die zit al op een paard misschien, dat kan ook. Dan zullen we die dan straks binnenhalen. Doen we dat straks met die andere hengsten in één keer. Komen ze eraan? Oh, ze komen eraan. Even geduld. Sibre is er al. Eigenaar van Walt 487, samen met Jolande Schreuder. Die moet zo dadelijk nog optreden. Drukke dagen voor Jolande, maar dat kan ze. Dat is er gewend. Willem Wester, dames en heren, in ons midden. Gefokt, Walt, de stichting Meergronden Vitens Tjerkgaast. Willem Wester vertegenwoordigt de fokker. En daar is Jolande. Jolande Schreuder en Sibre Minkema, de eigenaar van Walt, nieuw ingeschreven met KFPS. Vandaar een bloemetje. En de fotografen die willen dat natuurlijk even vastleggen. Walt 487 is de enige hengst uit deze rubriek die doorgaat naar de kampioenskeuring. Laat de paarden zo dadelijk nog maar even staan. Goed, mooie plaatjes. En meneer Hettinga, we laten de paarden even staan, want ik wil de voorzitter van het KFPS, de heer Bert Wassenaar, het woord geven. Ja, dames en heren, ook weer een prachtige rubriek met twee prachtige paarden. Het gaat natuurlijk om de paarden, maar tussendoor is het ook goed om even een moment te stilstaan bij bijzondere personen die voor het KFPS heel actief zijn. En vanmiddag wil ik dat doen. We proberen dat kort te houden, maar ik kan er ook niet omheen. En ik zou er nog niet omheen willen om toch één persoon even in het zonnetje te zetten. En het betreft Bouke de Boer. Bouke, kom eens even iets naar voren. Hier. Bouke. De meeste mensen kennen jou als jurylid, inspecteur. Maar je was ook, of je bent de fokker van stam 110 paarden met hoogtepunt Annegier van Bokkum. Centrale keuring 2011, zul je niet gauw vergeten, denk ik. Ja, je bent zelfs, wat veel mensen denk ik niet weten, nog een tijdje hengsthouder geweest van Yildet 299. Maar sinds 2006 aspirant inspecteur, 2008 inspecteur. Sinds 2007 maakt jij, Bouke, deel uit van de hengstenkeuringsjury. En de laatste 4 jaar als voorzitter.
En dat is afgelopen december geëindigd met de laatste lichting. Omdat reglementair de 8 jaar erop zitten. En dan blijf je uiteraard inspecteur, maar als voorzitter van de Engelse Keuringsjury ja, was het tijdstip om daarmee te stoppen. Je blijft gelukkig in ons midden, maar zeker ook in jouw periode als voorzitter van de Engelse Keuringsjury, ja, in de hele periode, met alles wat ik daarnet ook opnoemde, is het voor mij een heel groot genoegen, ook door jouw inzet en vakmanschap, jou de gouden speld van de KNVBS te mogen overhandigen. Mooi, Bouke de Boer, gouden speld van het KNVBS voor zijn geweldige inzet. Hier guldigt op het juiste moment op de Hengstenkeuring, waar anders. Het moment is daar dat het gouden speld opgespeld wordt door onze voorzitter Bert Wassenaar. En bloemen. Dames en heren, Bouke de Boer. Al nu de herenronde van de 2 hengsten hier in de baan. Daar komen ze al een keer voorbij. Walt 4,87 en Tjarda 4,83. Gaat u gaan. Dank u. Door met de volgende rubriek. We hebben nog 1 rubriek en daarin